twee Moegesterse keepers op het veld vandaag. Ruud Swinkels? Ja, dat was genieten weer eens. Hè. Lang geleden, maar ja, toch wel leuk om weer een keer terug te komen. Ja, en ook weer een keertje te voetballen op het veldje. Vroeger mocht ik nog niet eens opkomen, maar tijden veranderen. Nou is het toch leuk om hier een keer een wedstrijdje te voetballen. Werner, hoe is het om tegen deze grote ploeg te voetballen? Vermoeiend. Ja, ik vond het wel heel leuk om te doen. Heb je vannacht wel geslapen? Ja, zeker. Ja, ik kan altijd slapen. Nee, het was wel te doen. Maar met een paar goede reddingen zelfs? Ja, af en toe. Ja, ik heb er niet meer over te zeggen, maar ik... Want je bent nog A-speler, denk ik. Ja, jeugdspeler. Ik ben tweedejaars B-speler. Ben je nog? Ja. Kijk dan. Ik ben pas 16 jaar, dus. Dat is een mooie ervaring, dit. Ja, zeker. Kan ik er op een lijstje bij schrijven. Zo is dat. Ruud, al iets bekend over volgend jaar? Nee, nog helemaal niet. Ik wacht het gewoon rustig af. Tot nu toe zijn we heel druk geweest na het kampioenschap met van alles en nog wat. En nou hebben we dit weekend een afsluitingsweekendje. En daarna gaan we rustig de balans opmaken en kijken we wel weer verder. En midden volgend jaar, volgende maand, begint de training weer? Ja, ligt eraan waar je naartoe gaat natuurlijk. Maar normaal gesproken eind volgende maand dan beginnen de meeste clubs weer. Dus dan vanaf de 16e zijn we echt vrij. Dan heb je iets meer dan een maandje vrij. Dus ook, is ook wel eens lang geleden dat het zo lang is geweest. Dus daar kijk ik eerst nog even naar uit. Je hebt bijna alle wedstrijden gekiept dit seizoen. Dus wellicht volgend jaar nog pak een beetje 34 wedstrijden erbij. Ja, dat zou mooi zijn geweest. Alleen ik heb vandaag te horen gekregen dat met Willem II gaan we sowieso niet verder. Dus wat het dan wordt... zou ik niet weten. We zien het wel.